je ben je prachtig mooi aan het karbit zitten. Hoe laat ben je van de man begonnen? Nou, er ben een ploegje die ben om 3 uur begonnen. Maar er ben een die ben een beetje later gegaan. Ik eigenlijk. Maar 8 uur ben we begonnen te karbit zitten. 3 uur, dat is wel een tijd. Dan binnen de mensen misschien echt wel een beetje narig omdat je hem zo petit begonnen bent. Is dat echt zo? Heb je maar ook wel klachten over gehoord? Ja, we gaan net alleen een uur klachten hoor, we gaan al weekend klachten. Dus de druk van de politie hier in Wierum. Oh ja, en waar komt dat dan terug? Ah ja, die pikkenaaltjes daar kunnen net voorkomen denk ik. Zo een beetje wat mensen wijs die hun ergeren en dan blijven ergeren en dan wordt het steeds erger natuurlijk. Maar die pikkenaaltjes, dat valt al wel wat aan in Wierum. Nou ga je meer de boel aardig voor waar het eten en het drinken. Neem je hem dat nou van tevoren mee of ben er ook mensen in het dwarrgebied wat voor hem zorgen? Nou, dat drinken gaan we zelf regelen, maar die wast en spek dat gaan we krijgen van de mensen hier. En hoe lang maakt dit nog trokken in Joert? Ja, dat is nog daar. Hoe was 4 denk ik of zo. Dan, maar we dan maar eens even onder de douche, maar we dan maar weer eens hier. Dus zou je dan maar eens even wegzien. Betekent dat er misschien nog wel wat meer gebeurt dan alleen een karbit zitten? Nee, dat niet, maar dan gaan we hier weer even heen denk ik. Dan maar we hier maar wat afsluiten bij het viewer. En komen er dan een protte mensen uit Wierum, kameraden, hier kan je dit plak daar? Ja, normaal wel. Maar ja, dit hier is alles een beetje oors natuurlijk. Dus ja, ik weet niet hoe dit hier gebeuren gaat. Meestal wel, dan is je 12 uur smoort er ook eigenlijk. 4 uur en grut 4 uur. Maar dat doen we dit hier niet.